De VVD blijft de grootste partij van Nederland. D66 is de grote winnaar van de verkiezingen voor de Tweede Kamer. Hoe zat dat in Peel en Maas en Bezel? De VVD heeft de meeste stemmen gekregen van de inwoners van Peel en Maas. De partij kreeg 24,2% van de stemmen. Dat blijkt uit de voorlopige uitslag. In totaal kleurden 6564 inwoners een bolletje van de VVD-kandidaat rood. Het CDA is de tweede partij geworden, terwijl op de Christen-Democraten 4 jaar geleden nog het vaakst werd gestemd. Dit jaar moesten partijen doen met 17,9%. Dat zijn 4854 stemmen. Op de PVV werd 4152 keer gestemd, goed voor 15,3% van de stemmen. D66 volgt met 11,3%. Daarna wordt het gat groter met de SP, Forum voor Democratie en de PvdA. In totaal maakten 27.120 inwoners gebruik van het stemrecht. Dat is een opkomstpercentage van 78,3%. De meeste inwoners van de gemeente Bezel hebben de afgelopen dagen op de VVD gestemd. De partij van demissionair premier Rutte kon rekenen op 23% van de stemmen. Dat blijkt uit de voorlopige uitslag. In totaal kleurden 1801 inwoners het bolletje van een VVD-kandidaat rood. PVV, die 4 jaar geleden de grootste partij werd in de gemeente, is nu de tweede grootste partij. 1439 stemmen werden op de partij van Geert Wilders uitgebracht. Dat waren er bij de vorige Tweede Kamerverkiezingen nog 1759. D66 is de derde partij in Bezel met 956 stemmen, 12% van alle stemmen. CDA volgt, daarna de SP, PvdA, Forum voor Democratie en GroenLinks. 13 keer werd een blanco stem in de bus gedaan. Het opkomstpercentage in de gemeente Bezel lag op 74,6%, zo'n 3,5% minder dan 4 jaar geleden tijdens de Tweede Kamerverkiezingen. Na het sluiten van de stembussen om 9 uur begon het tellen. Ja, de dag was druk bezocht vandaag. Ja. Want het was nu eventjes wat rustiger in de avond, maar de rest van de dag is het flink druk geweest. Nu is het inderdaad wat rustiger, maar we hebben continu de mensen voor onze neus gehad. Ja, het liep goed door. Ja. Andere jaren ook al actief geweest hier op stembureau? Nee, niet in de Venray, nee. Maar heeft u het idee iets qua opkomst dat het hoog is dit jaar? Ik weet niet hoe het bij de andere stembureaus is. Wij hebben hier ongeveer 1200 mensen gehad vandaag. Ja, als er iets een hot item was, deze campagne, was het woningen. Alles draaide om meer woningen. Wat hebben we toch allemaal verkeerd gedaan de afgelopen 10 jaar, vraag ik me dan af. Hebben we ons hoofd in het zand gestoken? Waarom hebben we dit niet ontdekt? Hoe heeft u naar die campagne gekeken? Ja, weet je, wij hadden vanuit onze brancheorganisatie een hele mooie kieswijzer wonen. Ja. Die heb ik eens een keer ingevuld. En dat moet je dan gewoon snel doen, denk ik. Hè? Gewoon vragen lezen, antwoorden geven. Ja. En ik kwam bij hele vreemde partijen terecht. En dat zette mij wel even aan het denken. Want ja, weet je, als we nu kijken naar wat gaat er gebeuren. Hè? Nee, maar die vreemde partijen, want tussen aanhalingstekens vreemde partijen. Een partij waar ik nooit op zou stemmen, zou ik het zo zeggen. Ja. Die dan blijkbaar wel die woningmarkt op dat item wel interessant vinden. Ja. Het grote nadeel van die hele campagne vind ik, als we kijken naar de 4, 5 grote partijen. Die zijn het allemaal niet met elkaar eens. We hebben allemaal hun eigen speerpunten, ook op het gebied van de woningmarkt. Ja. En we zullen dadelijk toch in een nieuwe ronde weer moeten gaan kijken waar gaan we middelen. En waar gaan we wel acties in zetten en waar niet. Wie gaat wat winnen. Ja, maar ik heb toch de indruk dat al jaren geleden gezegd werd dat dit probleem eraan ging komen. Als je nou terugkijkt naar een jaar of 10 geleden, toen, misschien wel 8 jaar geleden, zaten wij met heel veel partijen aan een tafel waarin wij praten over de woningmarkt. Ja. We moesten minder woningen gaan bouwen. We kregen een overschot van woningen. En dat zag er serieus gevaarlijk uit. We gingen te veel bouwen. Allerlei bouwplannen werden op dat moment in de koelkast en sommige in de diepvries gezet. Maar wat dacht hij toen? Dacht hij toen ze hebben geen gelijk? Of? Nee, op dat moment was dat ook actueel. Oké. We hadden gewoon te veel woningen.
Een heel mooie metafoor. Hè? Ik ging een paar jaar geleden met 1 stel op zaterdagmiddag 5 bezichtigingen doen. 5 woningen bezichtigen. Daar gingen ze eens goed over nadenken. Wat vinden wij nou interessant? En bij 2 of 3 woningen kwamen ze bij papa en mama terug. Ja. En daarna kwam een biedingsproces. En daarna werd 1 van die woningen verkocht. Ja. En op dit moment gaan we met 20 mensen een woning bezichtigen. Niet tegelijk, maar wel allemaal individueel. En dan zetten we er maar even de rem op, want het is niet te doen. Nee. Maar als jullie dat van tevoren ook niet wisten, hè, dus 10 jaar geleden. Wat is er dan zodanig veranderd? Nou ja, weet je, ik denk een van de dingen die heel erg veranderd is een enorm lage hypotheekrente. De woningmarkt, de koopwoningmarkt, is voor heel veel mensen toegankelijk. Als je nu kijkt naar starters van 4,25, die komen rustig bij woningen kijken van 3 ton. Ja. Dat noemen we dan een starterswoning. Ja. Dat is een beetje absurd als je erover nadenkt. Want een paar jaar geleden was 2 ton de starterswoning. Ja. En dat is wat je nu ziet gebeuren. En we zien toch dat die woningmarkt niet heeft gedaan wat wij eigenlijk zouden verwachten. Ja. Want die krimp, dat moet een serieuze groei worden. We trekken dat ook de komende jaren echt niet bij. Maar die partijen die dat dus niet gezien hebben, die nu de volle laag krijgen als zijnde, ze hebben daar geen oog voor gehad. Die kun je dat niet kwalijk nemen, zegt u? Nou, ik denk het niet, want wij zaten ook met allerlei deskundigen aan tafel. We hebben 2 jaar lang, denk ik, in een structuurvisie wonen mee na mogen denken vanuit allerlei marktpartijen over hoe moet die woningmarkt eruit zien. Ja. Ik kan me de plannen herinneren waar we van 200 woningen reduceerden naar 37. Waar we nu roepen, alsjeblieft, laat ons bouwen. We hebben een hele grote behoefte. Ja. We reizen dus door de regio, heel Noord-Limburg. En zo komen we ook bij verschillende stembureaus. Het is bijna tijd om het stembureau hier in Hegelsom te gaan sluiten. Maar een toevallige gast hier ook in het café. Stamcafé toevallig? Ja, we hebben in Hegelsom maar 1 café, dus dat is al vlug een stamcafé. Alex dus, en ik zei de campagneleider van het CDA, hè? Ja, dat klopt helemaal. Ik heb de eer gehad om samen met een team enthousiaste andere mensen de persoonlijke campagne van Ramon Knops, nummer 5 op de CDA-lijst, de campagne te mogen leiden. Ja, want Ramon Knops heeft de hele CDA-campagne opgezet en jij hebt dan weer zijn eigen campagne geleid, zeg maar. Ja. Hoe is dat verlopen? Nou, de persoonlijke campagne van Ramon is eigenlijk fantastisch verlopen. We zijn daar natuurlijk al een maand of 3, 4 van tevoren met de voorbereidingen begonnen met een x-aantal mensen. En iedereen heeft natuurlijk te maken gehad met de beperkende maatregelen van corona. Dus ja, we zijn al heel snel aan de slag gegaan. Wat kunnen we wel doen? En we hebben een x-aantal fantastische activiteiten gedaan. We hebben de regio-tour gedaan. We hadden bij Ramon een stuk of 10 bedrijven en de verenigingen bezocht heeft. Maar hij stond dus ook, hij voerde zelf de campagne voor het CDA, voor landelijk. Ja. Daar is zo nu en dan nog wel eens kritiek op geweest. Ja. Hoe kijken jullie daar zelf naar? Nou luister, ik vind het mooi dat we nu zelf van dichtbij mee hebben gemaakt hoe dat een bepaalde campagne tot stand is gekomen. Als je landelijk gaat kijken is er best wel wat gebeurd binnen het CDA. Onder andere toen de wisseling van lijsttrekker van Hugo de Jong en de Wop Hoekstra is gegaan, werd ook de campagne totaal anders. En als je ziet onder wat voor tijdsdruk bepaalde zaken geregeld moeten worden, nou, dan mogen we er echt trots op zijn dat datgene wat we er neer hebben gezet, dat ook staat. En u doelt wellicht ook wel op, ja, sommige dingen zijn misschien niet zo goed gegaan. Het is wel een gegeven dat we ook in deze bijzondere tijd vreemde dingen meemaken. En iedereen kent het gebeuren van het schaatsen in het Tialf. Natuurlijk was dat geen handige actie. Maar ja, als je dit 2, 3 jaar geleden had gedaan, dan had niemand er wat van gezegd. En dat is wel een beetje in de dynamiek waar we vandaag de dag in leven. Dat we erg op moeten letten. En dat geldt voor iedereen trouwens, dat bepaalde zaken onder een vergrootglas liggen. Ja, en dat kan soms heel goed uitpakken en soms minder goed. Ja, dat is campagne voeren. Dat is zoals het is. Ja, we hebben de eerste cijfers inderdaad binnen. We gaan beginnen natuurlijk bij de VVD. Zoals jullie het net al zeiden, was in de lijn van de verwachting inderdaad de winnaar. Ze hebben 2 zetels erbij gekregen. Ze zijn van 33 naar 35 gestegen. En dan de tweede, PVV, van 20 zetels iets gezakt uiteindelijk toch nog naar 17 zetels. Dan de CDA van 19 zetels naar 14 zetels. Maar, en dat is wel even volgens mij voor D66 de grootste winst ooit, van 19 zetels naar maar liefst 27 zetels. Dus als ik het even goed zie, is dat dan inderdaad de tweede partij geworden op dit moment. Ja, inderdaad. Zo dadelijk even terug naar Alex met dus die exit poll.
Maar nu eerst hier in Hegelsom dus. Daar gaat het gebeuren. De stembakken gaan zo dadelijk omgekiept worden. Het lokaal stond hier helemaal coronaproof vol met lijnen. Hoe iedereen moest lopen. Dat is allemaal afgebroken zojuist. En nu is het dus tijd voor het legen van de stembussen. En dan gaan we kijken hoe dat in zijn werk gaat. Kijk, het slot gaat er vanaf. En het slot gaat... Ik ga er gewoon bij staan voor de toelichting. Het slot vanaf... Die sleutel lag al de hele dag hier? Of? Die sleutel heeft de hele dag in mijn broekzak gezeten. Ik heb vanmorgen de bakken gecontroleerd. Voordat we zijn begonnen. Van de stembouw open ging. Ja. En nu gaan ze weer voor het eerst er vanaf het slot. Nu gaan ze voor het eerst vanaf, ja. En dan zijn we met z'n allen bij. Dus... Maar goed, we gaan ons eerst even voorbereiden voor de telling. Dus we gaan even wat zaken op de tafel zetten. Wie kan dan misschien even toelichten wat er nog gaat gebeuren voordat... De krachttelmotor. En dat houdt in dat het papier beweegt en niet de mensen. En we gaan gewoon even degenen die hier zijn, verdelen over de tafel, zal ik maar zeggen. En daar gaan we de kaartjes bij zetten, even en oneven. En dan gaan we met de lijsten schuiven. En wat houdt dat even en oneven in dan? Dan gaan we de lijsten sorteren op die 37 partijen waar we op konden stemmen. Ja, die zijn even of oneven en daar gaan we op sorteren. En hier in Hegelsom zijn jullie altijd snelle tellers? Want jullie willen nu al aan de slag, zie ik. Dat weet ik niet. Wij zitten hier met z'n allen denk ik voor de eerste keer. Hè? Dus er is geen ervaring. Primeur hebben. Primeur, ja zeker. Dus dan ga ik ook aan de kant en dan laat ik jullie ook gewoon jullie werk doen. En dan kijken we even mee wat er nog allemaal gaat gebeuren. Ik denk dat het best is dat we ons nou, het is dus vrij voor iedereen om te kijken hoe zo'n stembus-telling eruit ziet. Dat is gewoon zoals het in Nederland geregeld is in onze democratie. En daarom mogen wij er als media dus ook bij zijn om een oogje in het zeil te houden. Nou goed, nu heb ik niet het idee dat het hier in Hegelsom nodig is. Maar het is wel leuk in ieder geval om een keer te zien hoe dat werkt. Want ik wist dat helemaal niet. Dat ze even oneven kaartjes en dan gaan die papieren dadelijk allemaal schuiven. Ik heb er wel eens iets over gehoord, maar ik had het nog nooit zo aan de slag gezien. Dus dat is heel leuk. Dan loop ik even terug het café in, want daar staat Alex nog gewoon te wachten. En als de bus dan dadelijk wordt omgegooid, dan wil ik daar wel graag bij zijn natuurlijk. Alex, de exit polls, gezien? Ja, komt net allemaal binnen natuurlijk. Ja, best wel een tegenvaller moet ik zeggen. We hadden natuurlijk op meer gehoopt, maar we zijn er nog niet. Ik heb begrepen dat de briefstemmers nog niet allemaal binnen zijn. Het is een exit poll, dus laten we even afwachten. Maar de eerste indruk is natuurlijk een beetje teleurstellend. En intussen aan tafel geschoven Leslie de Sera, de nummer 5 van Wij Zijn Nederlands. En natuurlijk, ik denk een dolgelukkige Fons Jansen van Volt. Ja, daar gaan we het zo meteen even over hebben, want jullie hebben een fantastische tussenscore op dit moment. Maar we gaan eerst even een verbinding maken met Luc Wienans, de burgemeester van Venray. Goedenavond. Goedenavond. Ja, meneer Wienans, zo te zien bent u in een stemlokaal. Ja, dat klopt, ja. Ik ben in de raadzaal van het gemeentehuis in Venray. Ja. En achter mij waren zojuist bakken zijn opengegaan. En de stemmen die liggen nu allemaal op een grote hoop op de grond. En dat moet allemaal uit elkaar gerafeld gaan worden. Ja. En gesorteerd. En per partij en per persoon. Dus het werk kan beginnen. Wat een gedoe zegt dat die bak wordt dan omgegooid op de grond, hè? Ik bedoel, als ik dat thuis doe, krijg ik ruzie. Ja, dat is een beetje oneerbiedig. Ja, dat klopt wel, wat u zegt. Maar ja, het is de mooiste raadzaal van heel Limburg, moet u maar denken. Ja. En als daar toch geen stemmen worden geteld, nou ja, allee. U heeft de exit poll meegekregen. Ja, ik zag u daar zitten. Van wie kreeg u te horen of kreeg u appjes? Ik zag het net hier achter beeld. Ik zag de exit polls gepresenteerd worden. En tegelijkertijd begon mijn telefoon te rinkelen. Ja. Met heel veel enthousiaste appjes. Dus toen dacht ik al van dit gaat de goede kant op. En ja, nu staan we momenteel bij de exit polls op 4 zetels. Ja, had u dat gedacht?
Nou, we hadden wel gedacht dat we zeker 3 zetels gingen halen. Want bij de Europese verkiezingen hadden we ook 2% van de stemmen. Maar toen hadden we ook een veel lagere opkomst in Nederland. En nu hebben we dus ongeveer 2,5 misschien procent van de stemmen, maar absoluut het dubbele. Want we hebben een opkomst die 2 keer zo hoog is. Ja. En dat laat wel zien dat we als Volt Nederland echt verder aan het professionaliseren zijn. Dat we een nationaal professioneel team hebben dat fulltime draait. En ook gewoon duizenden vrijwilligers in en rondom Nederland die meegeholpen hebben met de campagne. En dat heeft wel geloond. Ja, we hadden zojuist even een gesprek met de burgemeester van Venray. Die was echt heel hard aan het tellen. Gaat u dat ook doen? Kunnen ze daar op rekenen daar? Nou, het mooie van deze verkiezingen is dat we natuurlijk al aan het tellen zijn. Hè. De briefstemmen die zijn eigenlijk zo goed als geteld. En ook de stemmen van de laatste 2 dagen, die hebben we zo goed als ook gewoon helemaal nu rond. Ja. En nu gaan we uiteraard beginnen met het openen van de stembussen van vandaag. Ja, ik zag dat u met een hele jonge zeg maar kiezer op pad bent geweest die voor de eerste keer haar stem mocht uitbrengen. En ik heb ook uit Betrouwbare Bron begrepen, meneer Vosselmans, dat u dat een beetje heeft meegenomen uit Horst aan de Maas. Klopt dat? Oh, dan weet ik niet of die eer in Horst aan de Maas thuis hoort. Als hij daar thuis hoort, dan geef ik die graag. Het was hier in Bezel ook goed gebruik. En ik moet zeggen, dit sprak me enorm aan om zeg maar, ook jonge mensen te enthousiasmeren om op te gaan stemmen. Dus we hebben ook nu een rondje gebeld naar 18-jarigen en Floortje inderdaad. Floortje Janissen die vond het leuk om samen met mij te gaan stemmen. En dat hebben we vanmorgen, ik heb haar met de fiets opgehaald. We zijn naar het stembureau gefietst en hebben daar ieder voor zich natuurlijk onze stem uitgebracht. Ja, maar dan kan ik me ook voorstellen dat je toch op een gegeven moment denkt van nou Floortje, kom eens hier. Ik ga een beetje proberen jou te beïnvloeden welke partij je moet stemmen. Ja, dat ontkom je niet aan in een goed gesprek. Of niet, meneer Vosselmans? We hebben dat goede gesprek zeker gehad. Maar ik ken mijn rol als burgemeester natuurlijk ook goed. En nou, dat is zeker niet meer gepast. Kijk, tot deze rol was ik natuurlijk ook echt politicus. En ik moet zeggen dat is best nog wel eens verleidelijk. Maar we hebben goed gesproken over de thema's die we belangrijk vinden. En ik schat in, want we hebben niet naar elkaar gevraagd waar we op gestemd hebben. Maar dat we daar wat uiteenlopen. Ja. Daar gaat het niet om. Mensen hebben een recht op te stemmen. En daar moeten ze ook gebruik van maken. En ik vind het mooi dat Floortje dat vol overtuiging heeft gedaan vandaag. Ja, hier aan tafel zit nu een grote winnaar. Hè? Iemand van Volt, Fons Jansen. Het is onvoorstelbaar. Hè? 4 zetels op dit moment. Hoe kijkt u naar de exit poll? Ja, nou ja, super knap als inderdaad de gast aan tafel van Volt die 4 zetels ook echt gaat binnenhalen. Wat mij betreft geeft dat ook wel aan dat politiek, zoals we dat eigenlijk altijd gewend waren, met de partijen, vroeger misschien uitkomen vanuit de verzuiling, dat echt niet meer van deze tijd is. En want met een goed verhaal online kun je echt tot zetels komen in de Tweede Kamer. Dus dat vind ik knap. Het zegt ook iets, denk ik, over de manier waarop de traditionele partijen naar de toekomst toe aan het werk moeten. Hoe kijk ik dan naar de exit poll? Ja, ik bedoel, u kent mijn eigen kleurtje, daar doet het echt even pijn. Ik denk dat er echt verrassingen in zitten. D66 als tweede. Nou, je zag wel die tweestrijd op het laatst nog wel een beetje komen. Maar dat ze zo ver zouden stijgen had ik ook wel niet gedacht. En je ziet eigenlijk dat ook veel middenpartijen toch ook wel weer wat pijn hebben. Dus ik kijk er met gemengde gevoelens naar, zeg ik eerlijk. Maar nu eerst bij een stembureau, waar het in 1 keer achter ons best wat stemmen verplaatst gaan worden. Goedenavond. Goedenavond. Hoe is het hier vandaag gegaan? Erg goed, moet ik zeggen. We hebben eigenlijk niet veel stil hoeven zitten. Ik denk als we 10 minuten stil hebben gezeten, hou het op. Je hebt steeds druppelde het binnen. Ik kwam hier binnen en jij zat daar op de kop, de rest was allemaal aan het tellen. Toen dacht ik al, dat zal wel de voorzitter zijn van de stembureau. Wat houdt dat in om voorzitter te zijn? De voorzitter kijkt hoe alles goed verloopt. We hebben een e-learning gehad en we hebben een bijeenkomst gehad op het gemeentehuis. Hoe we alles in goede banen kunnen leiden. Nou ja, je bent eigenlijk toch met een heel team, maar dan moet er toch één een beetje de leiding hebben. Nou, dat is in dit geval de voorzitter. Hij of zij is ook verantwoordelijk voor alle stemmen en de papieren te ondertekenen dat de juiste aantallen worden beschreven en zo. En dat de stembiljetten dadelijk ook op het gemeentehuis komen en dat het allemaal correct verloopt. En dat is de taak van de voorzitter. En nu zijn we aan het tellen. Ja, want het was toen we binnenkwamen een drukte van belang. Alles ging op en neer, maar nu zijn er allemaal stapels gemaakt. Kun je heel even uitleggen wat er gebeurt vanaf het punt dat die container omgeschud wordt, zeg maar?
Nou ja, we hebben vandaag 8 tellers in ons midden. De voorzitter mag niet meetellen. Zij moet gewoon zorgen dat alles goed verloopt. We hebben nu alleen gekeken naar de even en oneven partijen. Een partij heeft, een CDA heeft op de stemlijst is dat partij nummer 1. Toen deze methode nog niet was, ging je gewoon een vel openmaken, ging je kijken, oh dat is Piet, en dat is van die partij, en dan gaan we die daar neerleggen. Maar ja, als je 37 stapeltjes moet maken, dan is het einde zoek. Dus dat komt eigenlijk door de wildgroei aan partijen? Mogelijk, dat weet ik niet. Het is gewoon makkelijker tellen. Je wil wat efficiënter en ook om fouten te voorkomen. Ja. Dus daarom heb je nu eerst de even en de oneven. Nou, en nou gaan we dus de even allemaal tellen. En dan ga je weer op partijen. Dan ga je dat steeds verder verkleinen, zeg maar. Dus jullie gaan nu dan van stapeltjes van ongeveer 17 partijen, zeg maar. Wat is de volgende stap? Dus de even en de oneven, die gaan we dan per partij neerleggen. Nou, als ik weet hoeveel dan gaan we de stemmen tellen per partij. Dus stel dat we de CDA allemaal 1 stapel van hebben, dan ga ik die allemaal tellen. En dan schrijf ik die op en dan geef ik die door alvast aan de gemeente. Zodat zij al een indicatie hebben hoeveel stemmen een partij heeft. En daarna gaan wij nog door met de individuen. Dus die op hoofd, zeg maar. En zodat de gemeente zo snel mogelijk die uitslag weer naar het ANP kan sturen. Ja. Zodat de uitslagen bekend worden in Nederland. Ja. Zijn jullie normaal een beetje een snel stembureau? Ik zou het niet weten. Maar we hebben nu 2 extra stellers. Dus misschien zijn we misschien wel dus een van de betere. Nou, dan zullen we jullie niet weer te lang ophouden. Er is nog een hoop werk te verzetten. Goed dat jullie het doen voor de democratie. Dit is ook belangrijk. Stemmen is belangrijk, maar ook het tellen is heel belangrijk. Nou, zien we dus in ieder geval hoe het hier in Kronenberg eraan toe gaat. Gaan we dadelijk kijken in het huis van de gemeente in Panningen of ze daar al bijna klaar zijn. Wel, Sjoerd, het valt me wel op. Kronenberg had misschien de snelste kunnen zijn. Maar als Sjoerd daar zo lang vraagt hoe het allemaal werkt, dan zullen ze vandaag niet de snelste zijn. Sorry. Ja, Sjoerd, je hoort het ook nog. En in de tussentijd praten we nog heel even verder. Want jullie geven eigenlijk stem aan de gewone en bezorgde Nederlander. Dat is eigenlijk wat de partij doet die vanaf november ontstaat. En jullie zitten in een flow en dat kan allemaal niet op. Het CDA doet het niet zo goed. Heeft u daar een verklaring voor? Nee, ik heb gewoon heel erg hard campagne gevoerd. Gezorgd samengewerkt met mijn vrijwilligers. Ja. En ik heb gewoon heel erg mijn eigen verhaal verteld en ook het debat gevoerd. Maar ik heb niet alle ins en outs en nieuws van andere partijen gevonden. Nee, helemaal gevolgd. Dat viel me ook tijdens het debat op. Ik heb niemand gezien die zoveel aan het schrijven was dan Fons Jansen. Ja, maar kijk, wij zijn een partij... Dat is een compleet boekwerk geschreven volgens mij in die 1,5 uur. Ja, maar kijk, wij vanuit Volt zijn we hebben gewoon echt een inhoudelijke analyse gemaakt. En wij vinden het gewoon heel belangrijk dat we juist niet de werkelijkheid simplificeren, maar ook echt inhoudelijk met elkaar in gesprek gaan. Ja. Want kijk, wij hebben als een van de slogans schreeuw om nuance. Momenteel zijn mensen gewoon het echt terecht moe dat de politiek alleen maar met elkaar ruzie zit te maken. Ja. In plaats van dat we echt kijken van hoe kunnen we samen een consensus vinden. Mogen we over bepaalde zaken oneens zijn, maar dat we wel een nieuwe stap maken in de komende 4 jaar. En ik zie dat er eigenlijk binnen de politiek te weinig naar elkaar geluisterd wordt. En te weinig gekeken wordt van hoe kan je zorgen dat we echt gezamenlijk die grote problematiek aanpakken. Ja. Hoe werkt het nou als je in de stembus staat? Stem je dan op jezelf? Ik heb voor mezelf gestemd inderdaad. Heeft u gestemd? Ja. Ik denk, ik heb het donkerbruin vermoeden dat Mustafa Amhorst dat ook doet in Panningen. Veel inwoners van Horst aan de Maas gingen vandaag stemmen. Bij sommige stemlocaties was het vaak behoorlijk druk. En een paar stembureaus kregen bezoek van de burgemeester. Zo ook in de Meulenwiek in Metrik, waar de burgemeester niet alleen naartoe ging, maar in gezelschap van een jonge dame die voor de eerste keer mocht gaan stemmen. Nadat in het hokje het betreffende vakje rood was gekleurd, het papier dichtgevouwen en in de stembus was gedeponeerd, aan haar de vraag hoe ze deze eerste keer stemmen had ervaren. Ja, goed. Snel eigenlijk. Maar dat kwam onder andere doordat ze haar keuze al van tevoren had bepaald. Bij het stemmen zelf dus een beetje hulp gehad van de burgemeester, maar ook bij het maken van de keuze? Ja, via de stemwijzer. En waar let de jeugd dan voornamelijk op als ze nog zwevende kiezers zijn? Ja, eigenlijk alles wel een beetje de corona nu vooral. En ja, het is toch wel belangrijk, alle onderwerpen. Ja. En ook vindt ze het belangrijk dat alle jonge stemgerechtigden ook gaan stemmen.
Ja, zeker. Invloed wij zijn de toekomst. Dus, Natuurlijk moest de burgemeester zelf ook van zijn stemrecht gebruik maken. Inmiddels heeft hij een flink aantal stembureaus van binnen gezien. En hoewel over uitslagen nog niks bekend is, kan hij wel oordelen over het verloop van de stemdagen. Goed, kan ik wel zeggen. Ja, op alle bureaus waar we zijn geweest tot nu toe. En ook het briefstemmen en het stemmen op maandag en dinsdag. Eigenlijk allemaal zonder noemenswaardige problemen rustig verlopen. Maar 16,6% had al gestemd maandag, dinsdag of per brief. Als je dan uitgaat van zo, laten we zeggen 60%, zie je toch dat je vandaag nog zo'n 40% moet halen. Zal ik maar zeggen. En dat maakt dat het inderdaad lekker rustig verloopt. Betrekkelijke rust op de stembureaus dus. Maar in Grubbevorst was de situatie toch wel even anders. Bijzonder, omdat we natuurlijk daar eigenlijk op de samensprong zouden zitten, de basisschool. Maar ja, door de omstandigheden kon en ging dat niet. Dus we moesten uitwijken naar het voormalige gemeentehuis al daar. Nou, dat was best een bijzonder stembureau dat daar ingericht was. Waar de sfeer goed was, dat vond ik ook wel mooi om te zien. Waar de hele tijd toch een beetje mensen zo binnen bleven komen en druppelen. Dus dat had zich redelijk gespreid, leek het wel, over de dag. En dat maakte het een mooi moment om te stemmen. Ja, afgelopen zondag stonden we samen in Dok 6, meneer Kasmi, op dezelfde plek eigenlijk waar u nu zit. Nu kunnen we tenminste lekker zitten, toen moesten we de hele avond staan. Van NIDA, we praten zo meteen verder, want we gaan eerst even een verbinding maken met Rijn Palmen, de burgemeester van Horst aan de Maas. Goedenavond. Goedenavond. Kijk, goed, van de VVD, hè? Dus ik kan u feliciteren. Ik ben ook burgemeester van 43.000 inwoners van Horst aan de Maas. En ik ben vooral benieuwd naar wat zij gekozen hebben. Oké. Maar stiekem bent u toch ook een klein beetje blij, toch? Ja, ik kan het niet ontkennen. Ik ben lid van de VVD, daar zal ik me nooit voor schamen. Dat durf ik hardop te zeggen, dat weet ook iedereen. En dan hoop je natuurlijk toch ook een beetje dat jouw partij tussen aanhalingstekens ook als winnende uit de bus gaat komen. Maar ik hoop vooral dat we een bestuurbaar land gaan krijgen. Ja, en gaan we dat krijgen? Want die eerste exit poll laat toch ook toch wel een kleine verschuiving zien. Kijk, de VVD blijft de grootste partij. Maar wat valt u het meeste op? Misschien wel D66, denk ik. Hè? Als laten we zeggen, grote winnaar lijkt het wel. En ik vond ook wel het verlies dan eigenlijk bij zo'n SP en bij zo'n GroenLinks, wat ik beide eigenlijk niet toe zou wensen, vind ik toch wel ook opvallend. Het is fors ook wel, hè? 14-8, zoiets zijn de verwachtingen nu. Ja, dat is toch wel een behoorlijke verschuiving. Ja. Is dat niet ook een beetje te danken aan de VVD, die toch ook wel heel erg handig een klein beetje naar links is opgeschoven? Ik weet niet of de VVD naar links is opgeschoven. Je zou ook kunnen zeggen dat er steeds meer partijen rechtser dan de VVD bij gaan komen. En daardoor komt de VVD meer in het midden te staan. Als je kijkt naar een Forum voor Democratie, als je kijkt naar een PVV, als je kijkt naar dat Ja21, dat zijn eigenlijk partijen die op het traditionele spectrum veel meer rechts zijn gaan staan. En je ziet ook dat daar eigenlijk misschien wel de groei zit. En dat duwt volgens mij de VVD een klein beetje naar het, wat dan klassiek, via de verzuilde systematiek, het midden zou heten. Dus ik weet niet of het een verschuiving van de VVD zelf is, of eerder van een aanwas van andere partijen op die vleugel. Is Horst aan de Maas nou echt een gemeente die heel erg CDA stemt? Ja, traditioneel wel. Volgens mij langjarige historie, langjarige geschiedenis. Omdat dat toch een beetje past ook bij de traditionele doelgroep van onze mensen, zal ik maar zeggen. B, omdat ik denk dat hier veel aansprekende mensen voor de inwoners in dat CDA actief zijn. Echt goed georganiseerd, ook qua partij. Dus ik denk dat het allemaal wel meehelpt, ja. Ja, is alles voorspoedig gegaan vandaag? Want het is natuurlijk coronatijd en dan moet alles op een andere manier. 3 dagen, geen bijzonderheden? Ja, de gebruikelijke bijzonderheden zou ik bijna zeggen. Hè. En zeker nu, af en toe mensen die een mondkapje vergeten zijn, maar daar even op aangesproken worden en dan lost dat zich wel op. De gebruikelijke dingen waarbij iemand dan net geen handtekening op de machtigingsformulier heeft gezet. En dan zegt dan laat het überhaupt maar. Nou, dat soort dingen komen voor, maar ja, die komen bij iedere verkiezing wel voor. Ik heb in het rondje langs alle 23 stembureaus vandaag geen hele grote schokkende bijzonderheden gehoord. Nee. Ik denk dat Kronenberg even op zich laat wachten, want daar is Sjoerd zojuist op bezoek geweest en daar heeft hij heel lang de mensen aan de praat gehouden. Oké, dan zullen we wat langer open blijven. Te zorgen dat ook Kronenberg vanavond nog gewoon terecht kan komen hier voor het proces. Ja. Rijn Palmen, burgemeester van Horst aan de Maas, bedankt. Tot zover. Jullie bedankt. Goed, succes hè. Ja. Meneer Kasmi, welkom van NIDA. Ja. In de exit poll teruggekomen of niet?
Kwam u terug? Zover ik nu heb gezien, niet. Teleurgesteld? Nou, ik wacht het eigenlijk nog geduldig af. Want ik had ook nog begrepen, zelfs onderweg hier naartoe, dat er nog mensen bij stembureaus hebben gestaan en gewacht. En dat er nog rijen stonden. En ik kreeg zelfs nog appjes van mensen van... ik heb net op het nippertje nog kunnen stemmen en ik was nog onderweg. En dus ik had zoiets van, oké. Dus er zijn nog mensen eigenlijk aan het stemmen geweest tot net voor 9. Ja. En dus ik wacht het nog geduldig af. Ik kan nog niet zeggen dat ik had liever nu al gezien, hè. Dat we een beetje hoop op een restzetel. Ja, dat je eigenlijk nu al dat 1 te zien is en dat het alleen maar beter kan worden. Ja. Dus dus de marathon is nog bezig. Ja, Kamerlid uit Neer, Rens Ramakers. Goedenavond. Goedenavond. Ja, ik weet niet wat er gebeurt bij D66, maar u gaat mij niet vertellen dat u dit verwacht had. Nee, dit gaat echt buiten alle verwachtingen. We hadden wel gehoopt misschien 21 zetels, nou misschien 22. Maar wat nu ook de tweede exit poll aangeeft, 27 zetels. Ja, dat is gewoon alsof je in een droom zit. Dat is geweldig. Ja, wanneer had u een klein beetje in de gaten dat het wel eens een hele grote overwinning zou kunnen worden? Eigenlijk pas bij de exit poll, toen PVV en CDA lager scoorden dan verwacht. Toen pas had ik het idee van die zetels moeten er ook ergens bij. Maar ja, zo overdag. Je ziet verschillende mensen die plaatjes sturen van wat ze gestemd hebben. Partij voor de Dieren, Ja 21, GroenLinks, dan er een keer D66. Ik heb zelf ook heel veel berichten die op mij hebben gestemd. Maar ja, dat krijgt ieder Kamerlid. Dus je weet het gewoon niet totdat het echt op het scherm staat van NOS. Nee, precies. Waar bent u nu trouwens? Ja, ik ben in Neer. In Neer? Morgen vroeg, dan moet ik heel vroeg naar Den Haag. Ja. Daar had ik niet eens per se rekening mee gehouden dat ik bij de gekozenen zou zitten. Maar met deze stand in de exit polls kan het gewoon niet meer misgaan. Dus ja, maar het is toch... Maar meneer Rens Ramakers, het is toch krankzinnig eigenlijk. Hè? Op een gegeven moment komt u heel laag op de lijst. Dan via de leden toch iets hoger. Dan wordt het gewoon campagne voeren. En stiekem hopen, maar tegelijkertijd ook denken... nou, het zou wel eens goed kunnen lukken dat ik er deze keer niet in slaag om in de Kamer te komen. En vervolgens komt Sigrid Kaag. En die haalt de kastanjes voor u echt uit het vuur, volgens mij. Ja, Sigrid Kaag heeft het fantastisch gedaan. Ik denk haar stijl, haar manier van aangeven, dit is nieuw leiderschap. Dat gewoon heel veel mensen aanspreekt. En dat het niet eens gaat om een keer een punt of een komma of een detail. Maar het gaat om het grote verhaal. En dat heeft mensen aangesproken. En ook al die keren dat die als coalitiepartij, die progressief is, in de Tweede Kamer tegen een bepaalde motie moet stemmen vanwege de coalitie. Dat je ziet van, uiteindelijk als je vasthoudt en als je blijft geloven in je idealen. En ja, voor mij persoonlijk, het had een haar gescheeld of ik had op een gegeven moment gezegd afgelopen november van ik stop ermee, ik trek mijn kandidaatstelling terug. Maar ik ben heel erg blij dat ik dat niet gedaan heb. En zo zie je maar. Positief blijven en erin blijven geloven dat, soms komt het gewoon uit. Aan tafel Roy Bouten, PvdA, wethouder Sociaal Domein. We hebben wat raakvlakken, hè? Van Horst aan de Maas. Hoe kijkt u naar de exit poll? Ja, een overwinning voor een aantal partijen waarbij felicitaties horen. Een VVD en D66 Forum wat grote winnaars zijn, maar ook nieuwkomers bijvoorbeeld Volt. Ja. En voor de Partij van de Arbeid stabiel gebleven en in de exit polls. En dat is jammer, want ik ben ervan overtuigd dat ons programma meer verdiende. Ja. Dat wil niet zeggen dat het programma nog steeds een heel goed programma is en dat we vanaf nu daarmee aan de slag gaan voor een eerlijke toekomst van Nederland. Ja. Ja, we zijn nu geen campagne meer aan het voeren, hè, natuurlijk. Ik kan me voorstellen, maar toch wat teleurgesteld. Hè, want je ziet opeens iets raars gebeuren in de politiek. Dat Sigrid Kaag in één keer heel veel zetels naar zich toe trekt. Dan hoop je dat Lianne Ploemen dat ook doet voor het PvdA. Ja, alleen denk ik wel dat D66 en de Partij van de Arbeid ook deels in dezelfde vijver vissen. Dus het was heel bijzonder geweest dat ze allebei dezelfde winst hadden gehaald. Want het zijn over het algemeen niet de zetels die je weghaalt bij de wat rechtsere partijen. Dus ik denk dat ook veel partijen of veel mensen strategisch hebben gestemd. Om er bijvoorbeeld voor te zorgen dat D66 groter zou worden dan een aantal rechtse partijen. Maar goed, de kiezer heeft gesproken en daar hebben we het mee te doen en daar hebben we mee om te gaan.
gelukt. En wat een mooie stemlocatie hebben we eigenlijk gewoon in ons eigen Peel en Maas ook. Hier in Dok 6. Er is volop geteld. Op lijstniveau zijn ze er nu uit hoeveel er is gestemd. Daarover weten we dadelijk meer. En nu wordt er volgens mij op kandidaatniveau gekeken. Ik ga heel even aan Marie-Louise vragen wat ze aan het doen is. Hoi Marie-Louise. Hoe is het? Alles goed? Ja, met jou hier op het stembureau. Ja, prima. Het is even lekker werken. Gaat goed? Ja, heb je dat al vaker gedaan? Nee, dit is de eerste keer dat ik dat doe. Ja. Hoe bevalt dat? Ja, bevalt best goed. Het is echt een leuke nieuwe ervaring. En we hebben een gezellig team, zoals je wel hebt kunnen zien, denk ik. Het is even... Ja, het is wel leuk. En is het niet ingewikkeld? Nee, helemaal niet. We hebben goede begeleider, we hebben goede hulp van de voorzitter. Die geeft duidelijke instructies. We hebben van tevoren een duidelijke instructie gekregen online. Dus je weet eigenlijk al van tevoren wat je moet doen. En nu doe je samen eigenlijk alles in overleg. Dus je stemt dat ook onderling eventjes af. Van doe ik het goed? En ja, dat werkt eigenlijk best goed. En lijkt het einde al in zicht? We moeten nog de lijsten gaan tellen. Dus, dit is nog een klusje. Ik denk dat we nog een uurtje ongeveer bezig zijn. Ja? Dus jullie hebben nu op lijstniveau zijn jullie klaar. Alleen nu is het per persoon nog uitzoeken. De persoon, de kandidaten nog tellen. Dus we hebben nu een selectie gemaakt op lijstnummer. Die hebben we allemaal geteld, zodat de voorlopige uitslagen doorgegeven kunnen worden. En nu ga je per lijstnummer, dus per partij, ga je kijken welke kandidaten zijn er aangekruist. En ga je die kandidaten tellen. Dus dat is ook een leuk klusje. Ja, en dan weten we dus uiteindelijk ook, als dat helemaal klaar is bij alle stembureaus, ook wat de voorkeurstemmen per persoon zijn. Maar dat wordt pas meestal op vrijdag bekendgemaakt, dus dat duurt nog even. Succes hier in ieder geval verder met het tellen. En hopelijk kunnen we je de volgende keer weer begroeten bij een stemprocedure. Het zal heel gezellig zijn. Ik hoop inderdaad dat dat wel gaat gebeuren, want ik heb een ervaring. Ja, van Lieselot is het denk ik een ontzettende grote stap naar Pascal Plusquin van de Partij voor de Dieren. Goedenavond, mevrouw Plusquin. Goedenavond, Pascal. Kijk, ja, naamgenoot. Laatst stonden we in Dok 6 te debatteren. U was toen in vorm, hè? Ja, vond je? Dank je. Ja, ik vond het wel vooral heel leuk ook. Ja. Hoe heeft u naar de exit poll gekeken of de tussenstand? Ja, goed. We zijn natuurlijk blij dat we wel ook winst hebben geboekt. Hè? Dat kunnen helaas niet alle groene partijen zeggen. Dat vind ik heel jammer. Mm-hmm. Maar ja, toch blij met winst ook. Deze rare tijd. Ja, maar u had stiekem toch wel een beetje meer gehoopt, denk ik, hè? Ja, iedereen hoopt een beetje meer. Maar er zijn maar 150 zetels. Hè? Dus ja, we zijn wel tevreden. Het is winst. Ja. Wat is de grootste verrassing voor u? Volt, denk ik. Ja. Zag u dat aankomen? Ja, de peilingen natuurlijk wel een beetje de afgelopen dagen. Ja. Maar Partij voor de Dieren, daar zit ik ook over na te denken. We zitten in pandemietijd. We zitten ons af te vragen, want u gaf al in Dok 6 ook aan van de volgende pandemie komt door de, zeg ik het goed, bio-industrie. Dat is de grote angst die bij heel veel mensen leeft. Tenminste, dat is wat jullie ook denken en wat sommige kenners ook zeggen. Dan zou je daar toch electoraal van moeten kunnen profiteren, zou je denken. Ja, dat hebben we natuurlijk ook wel gedaan vandaag. Mm-hmm. Maar niet genoeg, denk ik. Als er zoiets over de wereld gebeurt, een pandemie, zou je toch denken, nou, dan moet iedereen toch in de angst en in de kramp schieten en denken van, ik ga Partij voor de Dieren, want die hebben die en die punten op een agenda staan. Het is natuurlijk niet nieuw. Hè? We hebben dat in Dok 6 hebben we het er ook al even over gehad, dat in 2003 de eerste dood is gevallen door de vogelgriep en natuurlijk de enorme drama van de Q-koorts in 2007. Dus het is niks nieuws, maar we zijn toch blij dat we in deze rare tijd toch winst hebben geboekt. Ja, het blijft gewoon positief, hè? Maar ik kan me nog bij de Provinciale Staten herinneren dat u winst boekte. Nou, toen was u dolgelukkig. Die stemming zal er niet zijn, denk ik, hè? Ja, bij de Provinciale Statenverkiezingen zijn we destijds verdubbeld. Mm-hmm. Dus ja, dat is het feestgevoel iets groter.
Ja. Maar hoe zijn uw aspiraties? Wilt u nog een keer proberen om straks een keer op die lijst te komen en dan iets hoger? Ja, of op dezelfde plek en dan met meer zetels. Dat is ook Kijk, prima. dat is nog positiever. De boer-burgerbeweging, ja, ziet dat nu naar uit dat die ook een zetel hebben. Verrast u dat? Nee, ja, je ziet dat het CDA ook wel op verlies staat. En dat veel boeren zich daar niet meer thuis voelen. Dus het geeft er is een behoefte aan, denk ik. Ja, dus toch een alternatief voor mensen die denken van wie kan eventueel dat gat vullen. Ik zie dat hier Inigo Beker zit ook aan tafel, analist van alle uitslagen. Zo introduceer ik hem maar even. Ik weet niet of mevrouw Plusquin mij kan verstaan, maar... Ik denk het wel. Kijk. Ik vroeg me af, u stond zelf op plek 8 voor de Partij voor de Dieren. Een tijdje lang in de peilingen leek het er ook op dat de partij best wel flink zou gaan groeien en dat die 8 zetels misschien wel eens haalbaar zouden kunnen zijn. Welk gevoel overheerst nou eigenlijk bij u? Is dat de teleurstelling dat u er zelf niet in bent gekomen? Is het toch de blijdschap voor die kleine, maar toch wel winst voor de Partij voor de Dieren als geheel? Nee, ja, het gaat niet om mij natuurlijk. Het gaat om de partij. Dus ik ben heel blij dat wij als een van de weinige groene en linkse partijen wel winst hebben geboekt. En daar ben ik voornamelijk blij om voor onze partij, ja. Het gaat niet om mensen. Wij voeren ook geen voorkeurscampagnes. We vinden het gewoon belangrijk dat de partij groter wordt. Helder. En bent u nu gewoon thuis, zeg maar, in uw eigen vertrouwde omgeving, dit kleine feestje aan het vieren? Nee, ik ben niet thuis, nee. Oké, ik zie een knipoog, dus ik ga het niet langer doorvragen. Nee, oké. We worden wel ontzettend nieuwsgierig. Het begint bijna op RTL Boulevard te worden, lijkt hier. Maar, en ik zie ook een heel gelukkige uitstraling. Ik wens jullie nog een hele fijne avond, mevrouw Plusquin. Dankjewel. Goed zo. Tot de keer. Oké, dag. Ja, dit roept onmiddellijk vragen op. Laten we niet gaan speculeren. We gaan niet speculeren. Maar, we bellen straks gewoon even terug. We bellen zo meteen buiten de uitzending even terug hoe het is gegaan. Maar maar dit was Partij voor de Dieren. Inderdaad, winst. In tegenstelling tot andere linkse partijen. Dus ja, gematigd, tevreden, zullen we maar zeggen. Ja, ze zitten er heel veel kanten aan deze exit polls. Ja. Ik kan me ook voorstellen als Partij voor de Dieren, als je zegt van door de pandemie hebben we winst gemaakt, dat niet echt een... Ja, de pandemie is nooit een reden om de vlag uit te hangen, zeg maar. Ook al levert het je winst op. Ik kan me voorstellen dat je dan ook een beetje gematigd reageert. Eerlijk gezegd. Ja. Sjoerd die staat weer in Dok 6. En dat zijn van die hele dikke muren, zei hij net. Dus ik hoop dat de verbinding weer klopt. Sjoerd, hoe is het met de dikke muren? De dikke muren staan nog. Er wordt hard geteld, maar gelukkig staan de muren nog. Ondertussen heeft de voorzitter van dit stembureau, Culent, heeft ondertussen de lijst geteld. Of in ieder geval de stemmen per lijst. En die gaat u nu bekendmaken hier in het bureau, hè? Ja, dat klopt. Nou, dus de mensen die hier in Dok 6 zijn geweest, uw stem wordt nu opgelezen. Ja. Dat is VVD is 142, de PVV is 128, CDA 123, D66 113, GroenLinks 33, de SP 59, Partij van de Arbeid 35, ChristenUnie 1, Partij voor de Dieren 20, 50 plus 6. Dan Denk heeft 8 stemmen. Forum voor Democratie heeft 52. Bijeen heeft 2 stemmen. Ja 21 heeft 38. Code Oranje heeft 10. Volt heeft 12. NIDA 12. Piratenpartij 1. De LP heeft 2 stemmen. De partij Jong heeft 3 stemmen. Splinter 5. Dan hebben we de BBB 11 stemmen. NL Beter 1 stem. En de lijst Henk Krol heeft 1 stem. En dan hebben we de partij Trots heeft 2 stemmen. En de partij die op nummer 30 staat onder naam heeft 2 stemmen.
U noemde de lijst Splinter net al, maar dit is ook heel erg versplinterd, het aantal stemmen. Maakt dat jullie werk moeilijker, ingewikkelder? Nee, we hebben op zich een methode, de krachtmethode noemen ze dat. Die is dit jaar toegepast, dus op zich vrij snel gegaan. Ik vind ook qua tijd dat we ook redelijk de tijd klaar zijn. We gaan zo meteen natuurlijk de kandidaten verder invullen en dan hopen we snel klaar te zijn. Dus het maakt, omdat jullie die methode hebben, niet meer zoveel uit hoeveel partijen er meedoen? In principe natuurlijk niet, maar als je straks met 100 partijen gaat, dan hebben we natuurlijk een andere uitdaging. Ja. Maar voor nu was het ook allemaal handelbaar? Ja, inderdaad. Ja, perfect. Heel fijn dat we hier binnen mochten kijken en dat we ook zo goed te woord zijn gestaan. Hier wordt dus nog volop verder geteld, alles gecontroleerd, gecheckt op partijbreed is het nu dus klaar. Nu gaat er dus naar de personen gekeken worden. Dat wordt later nog bekend. Nu wordt het doorgebeld naar de gemeente. En daar gaan we straks hopelijk nog even kijken hoe het daar staat. Of er al veel binnen is of niet. Zo dadelijk op naar Mustafa Maus. Hij zit op de wip. Komt hij er wel of niet in? We horen het dadelijk van hem. Wel, Sjoerd, de krachtmethode, ik had er nog nooit van gehoord. Volgens mij wordt hij straks ook echt expert. En kan die over 4 jaar zelfs zijn eigen stemlokaal regelen. Sjoerd, want die weet er alles van. Had jij nog nieuws naar? Nou, er is sprake van een klein relletje op Twitter. Daar gaan we eens eventjes naar kijken. Malou Jenniskes, fractievoorzitter en statenlid van de D66, die tweette vanavond: een stem op D66 is een stem op D66. Net zoals een stem op de PvdA een stem op de PvdA is. Alleen bij het CDA is er een klein risico dat je stem er eentje op Hugo de Jonge is, maar verder is het heel overzichtelijk. En dat gaat natuurlijk over het feit dat er de verkiezingen waren voor de partijleider van de CDA. En als je dan had gestemd op meneer Omtzigt, Pieter Omtzigt, dat je dan een mailtje terugkreeg met bedankt voor je stem op meneer de Jonge. Nou ja, goed, daar is dus van allerlei reactie op gekomen. En eentje is van de pastoor. En ik moet even goed kijken van de, onder andere parochies in Maasdorpen, onder andere Meerlo, waar zij zelf ook vandaan komt. Hij zegt, nou, dat is een beetje een flauwe opmerking. Net zo flauw als jouw clubpie de partij van de dood te noemen. Wat trouwens wel klopt, zet hij daar nog eventjes bij. Off the record, ik stem al jaren niet die partij. Zegt hij dan. Nou, reageert Malou dan weer op. Ze zegt, ik geloof dat ik dit niet helemaal snap. Wat ik bedoelde was, een stem op een partij is een stem op een partij. Niets meer of minder dan dat. Nou, dan denk je, oké, we hebben de popcorn er al bij wijze van bij gepakt. Er heeft nog iemand gereageerd die wij afgelopen zondag ook hebben gezien in ons debat. Namelijk Jasper Kunstelaars van PvdA, ja, sorry. Hij zegt, nou, ik gok dat alle briefstemmen worden beantwoord met een keurig briefje. Bedankt voor uw stem op het Hugo de Jonge verkiezingen 2021. Als ik me niet vergis, is Malou ook nu in verbinding met ons? Ja. Malou Jenniskens, een hele goede avond. U heeft een pastoor, was het geloof ik, wel heel erg geraakt. Nou, volgens mij valt het wel mee, want ik zou het ook geen relletje willen noemen. Want ik kreeg volgens mij voor de rest ook alleen maar andere reacties. En het is trouwens ook de pastoor waar ik vroeger misdienaar bij ben geweest. Dus ja, maar wat heeft u? Wat is er misgegaan met die pastoor en u? Nou, volgens mij niks. Nee? Hij vond het grapje over Hugo de Jonge blijkbaar heel gevoelig liggen. Maar voor de rest denk ik dat het voor heel veel mensen eigenlijk iets is wat een beetje door alle rommeligheid van sommige campagnes en procedures inmiddels een vrij geaccepteerd grapje is. Ja. Dus, als ik de reactie van mijn collega Jasper zie, dan denk ik ook dat die humor in ieder geval deelde. Maar er is niks mis tussen mij en meneer Pastoor. Nee, maar dat is ook een medestatenlid, hè? Dus jullie maken onderling waarschijnlijk grapjes. Ja. Maar waar we geen grapje over maken is de uitslag. Tenminste, de voorlopige uitslag tot nu toe. Jemig, mevrouw Jenniskens, het is toch niet te geloven wat er gebeurt? Ja, ik vind het wel echt heel erg historisch. En niet alleen omdat het mijn partij is of wat dan ook, maar ook wel omdat het misschien wel een van de eerste vrouwen is die zo duidelijk haar ambitie uitspreekt en daar ook heel veel negatieve reacties over kreeg.
En die dat gewoon volhield. Die bleef staan voor haar kwaliteit, voor haar idealen. En als je dan ziet dat dat op zo'n manier beloond wordt, dan ben ik daar als D66, als vrouw, als Nederlander gewoon heel erg trots op. Maar wij gaan naar een VVD'er op nummer 67, de Stem van het Zuiden. En wie is dat dan, Inigo? Volgens mij hangt hij achter jou ergens. Lars Lambers. Lars Lambers, goedenavond meneer Lambers. Ja, goedenavond Pela Maas. Ja. U moet natuurlijk in uw nopjes zijn, hè? Nou ja, stopjes. Ik ben blij dat we een paar zetels, zoals het in de peiling eruit ziet, hebben gewonnen. En ja, de kiezer heeft natuurlijk gesproken en de kiezer heeft altijd gelijk. Dus daar gaan we vanuit. Ja, er is natuurlijk veel ophef over uw filmpje, hè? Over de Stem van het Zuiden. En vooral ook over die fly, hè? Dat u een beetje vergeleken werd, of dat die Limburgse fly daar expliciet in terugkomt. En volgens mij was dat Krumelen fly, hè? Oh ja, dat is mijn tante en die maakt de lekkerste fly van Remuun. En ik ben van Wiert, dus dat wil al wat zeggen. Ja. Hè? En dat ik haar in dat filmpje laten kopen, dus dat heeft al wat in de familiestrijd gekost. Maar ik ben er daar zeer, zeer dankbaar voor en het is volgens mij een mooi filmpje geworden. Ja, u bent ook vorst, hè, in Weert, heb ik begrepen. Nou, daar droom ik van. Oh. Zoals ik ook droom van een kamerzetel, maar ik ben niet verder gekomen dan Prins in Weer. Oh, sorry, nou, Prins is ook wel een heel belangrijke functie, toch? Jawel, dat is ook een droom waard. Ja, en u droomde ook een beetje over Den Haag, hè? Over een kamerzetel. En dan moet dat natuurlijk met voorkeurstemmen, maar dat betekent geloof ik iets van 18.000 stemmen. Dat is bijna niet te doen. Of heel Weert moet u meekrijgen. Ja, nou, je moet dromen hebben in het leven, hè? Ja. Dus ja, daar ga je voor. En als je dan de enige kandidaat bent van Midden- en Noord-Limburg, ja, dan moet je daarop gaan inzetten. En daar heb ik ook de campagne op ingezet. En ja, goed, als die mensen dan denken van, goh, we stemmen niet op nummer 1, maar we gaan voor nummer 67. Dat manneke uit Limburg, hè, die onze Limburgse belangen kan waarmaken, die waar de jas kunnen trekken als we het er oneens mee zijn. Ja, dan moet je daarvan hopen en dan moet je hopen dat je op een 17.500 stemmen komt. Het valt me wel op, hè, als ik u één vraag stel, dat komt meteen zo'n hele slogan-achtige taal op dezelfde intonatie als Mark Rutte. Volgen jullie allemaal dezelfde cursus? Dat zouden ze heel graag willen, maar dat gaat met de Limburgse kandidaten niet lukken. Nee, gaat dat niet lukken? Nee, absoluut niet. Wij waren onze eigen koers. Mustafa Amouche heeft in zijn eigen Pela Maas de meeste stemmen binnengehaald voor het CDA. De panningenaar kon rekenen op 2139 roodgekleurde bolletjes voor zijn naam. In totaal kregen de Christen-Democraten 4854 stemmen. De 50-jarige Amouche leverde dus bijna de helft van de stemmen. Het CDA was 4 jaar geleden nog de grootste partij in Pela Maas, maar nu moet het de VVD voor zich dulden. De politicus reageerde vlak na de exit polls iets wat teleurstellend. De vraag is nog eventjes of je in de Kamer gaat komen. De exit polls geven 14 zetels aan. Je staat op plek 15. Hoe zie je het zelf? Ten eerste moeten we gewoon erkennen dat de uitslag landelijk gewoon teleurstellend is. Het is zeer teleurstellend. Dit hadden we niet verwacht. Ik wil hierbij ook D66 en de VVD feliciteren met die mooie uitslag die ze hebben. Voor ons blijft het natuurlijk spannend. Het zijn nog polls. Dus ik hoop nog dat het kwartje de goede kant opvalt. Dus dat weten we pas vanavond laat. Maar ik blijf nog positief gestemd. Ik ben niet zo iemand die direct dan negatief wordt. Dus ik laat het gewoon op me afkomen. We hebben het goede werk gedaan. Ik wil ook alle kiezers die op het CDA hebben gestemd in Pela Maas ook bedanken. Want ik heb wel in Pela Maas een positieve flow gevoeld. En ik hoop dat we dat binnenkort ook zien. Wat de uiteindelijke CDA-stemmen zijn geweest op mijzelf hier in Pela Maas. Ja, want de vorige keer heb je op heel veel stemmen kunnen rekenen. Verwacht je dat eventueel, mocht het toch maar op 14 uitkomen, dat je nog maar voorkeurstemmen erin zou kunnen komen? Nee, voorkeurstemmen dat wordt heel moeilijk. Want voorkeurstemmen, dan moet je er toch echt 20.000 hebben. Dat is heel moeilijk en niet realistisch om daaraan te denken. Waar is het dan misgegaan bij het CDA? Daar moet ik eerst even een nachtje over slapen. Dus sowieso is de uitslag teleurstellend, zeg ik nogmaals.
De anderen hebben het beter gedaan. D66, VVD, complimenten aan hun. Maar voor ons begint nu ook weer de campagne voor volgend jaar, de gemeenteraadsverkiezingen en voor de komende 4 jaar. Dus we gaan ook weer met positieve energie verder. Dus misschien dat het voor Wopke nu iets te laat was dat hij aantrad, maar over 4 jaar moet hij er dan gewoon staan. Ja, als je eerlijk kijkt, Wopke die is 12 weken lijsttrekker ten opzichte van een Rutte die er heel lang zit. Dus de tijd is heel kort. Blijkbaar was hij niet lang genoeg. Maar het politiek is zo. Je hebt teleurstellingen, die horen ook bij het leven. Dus je moet ook weer de wonden likken en dan weer verder. VVD inderdaad ook in Pijlmaas dus de grootste. PVV met 15,3%. En dat is dus iets minder dan een aantal jaar geleden dan, 16,46. CDA ontzettend gezakt zou je kunnen zeggen, van 23,29% naar 17,9%. En wat ik net opvallend vond, want ik ga ze niet weer allemaal helemaal doorlopen, is de BBB hier. Ja. En ja, 21, 2,8 en BBB 2,7. Dat is wel opvallend, vond ik. Ja. Dus... Zou die debatten dan nog iets mee te maken kunnen hebben? Het debat wat wij hebben? Ja, ik denk het wel. Gewoon het succes eisen. Gewoon het succes eisen ook als we hier in één keer een stem hebben. Ja, maar goed, dus die zijn inderdaad ook nu dan bekend. Ja. Ja, wat valt erop? Inderdaad, CDA heeft verloren. PVV een klein beetje, maar de VVD natuurlijk de grootste partij. Ja, zo natuurlijk is dat niet. Hè. Als je kijkt naar de uitslag van de vorige keer, toen was hier het CDA nog de grootste. Dus toch wel wat nuanceverschillen ten opzichte van de landelijke uitslag. PVV ietsje kleiner, D66 ietsje groter. Vooral het zakken van het CDA valt hier denk ik toch wel op. In een gemeente die traditioneel, waar veel CDA wordt gestemd. Ja. En, opvallend. Dus we hebben de uitslag binnen en ik luister ook meteen in mijn oortje of we nog meer nieuws hebben op dit moment. Ja, en ik ga afronden. Het is inmiddels donderdag 18 maart, dames en heren. 1:05. Bedankt dat jullie allemaal wakker zijn gebleven voor de uitslag van Pijlmaas. Dat waarderen wij enorm. Dank Inigo Beker en Lara Savenkoel voor jullie messcherpe analyses. Dankjewel Nena. Ik vind dat we steeds beter op elkaar ingespeeld zijn. Maar we moeten straks afscheid nemen. Je gaat weer lekker naar Neer terug. Ja, zeker. En nog even bij Rens. Ik ga nog even een Polonaise lopen. Ik wil jullie bedanken nogmaals voor het kijken. En ik wil iedereen bedanken die trouwens hier... En dat is het allerzwaarste. De cameramensen staan volgens mij al 4 uur lang achter de camera. Die hebben het veel zwaarder als wat wij het hebben. Zware beroepen. Hè? En iedereen achter de schermen. Hartstikke goed. Dames en heren, dank u voor het kijken. En een hele fijne avond nog. Of een fijne morgen nog. Een fijne nacht nog. Ik kan het beter zeggen.